2 ondernemers beschuldigd van lidmaatschap van NLS. De zaak Themis die stond gisteren weer op de rol in de rechtbank. In de eerste zaken van Themis werden verschillende personen veroordeeld, waaronder Irvin Natuwawu, die beschouwd wordt als een van de leiders van NLS en tot levenslang werd veroordeeld. In de zaak Themis 2 beschuldigt het Openbaar Ministerie 2 personen van verschillende strafbare feiten. Het gaat om een 64-jarige zakenman, die is eigenaar van een makelaarsbedrijf, en een zakenvrouw met een schoonmaakbedrijf. Die laatste was niet aanwezig omdat ze zich vanwege gezondheidsredenen in het buitenland bevindt. Volgens het Openbaar Ministerie hebben ze te maken met heel veel witwassen, onder meer via een terrein in Zuurzak Villa Park. En hebben ze zich schuldig gemaakt aan het helpen van de NLS. Daarna wordt de zakenman veroordeeld, verdacht van het exploiteren van een clandestine bank zonder vergunning. En de vrouw die wordt verdacht onder meer ook van het witwassen van een terrein en het witwassen van bijna 1 miljoen aan contant geld. Vandaag zullen trouwens de advocaten hun verdediging presenteren nadat het Openbaar Ministerie gisteren